anus, kuttingen, beffen, beneden knijpen, grote homo. Dit is Paul. En Paul heeft een fascinatie voor plaatsnamen met een dubbelzinnige betekenis. Poepershoek, rectum, fiemel, balzak. Even zien hoor. En daarom hebben we afgesproken in Lul. een voormalig buurtschap in de gemeente Venray. Ja, verdomd. Hé, daar is die. Niet te geloven dat de... Jeetje, wat leuk zeg. We hebben lul gevonden! Ja, geweldig. Het afgelopen jaar trok Paul door Nederland, België en Frankrijk om 26 aparte plaatsnamen te bundelen in zijn boek genaamd Reet van lul tot anus. Wat fantastisch mensen. Ja, wat geweldig zeg. Toen zijn we vanuit Amsterdam gereden naar Beffen bij Namen, naar Le Lange in Luxemburg, naar Balzac in Zuid-Frankrijk en terug naar Poussy. Van Poussy naar Anus, van Anus naar Kloten, van Kloten naar Beffendorf, van Beffendorf naar Darmstadt en van Darmstadt naar Fuckinghausen in Sauerland en toen waren we klaar. Dat moet ook een heel opwindend ritje zijn geweest. Dat zeg je heel goed. We hebben verschrikkelijk veel plezier gehad. Reet van lul tot anus is niet alleen maar mannenhumor met onderbroekenlol. Dit is lul. Ja. Ja, dat is toch... Wie verzint dat nou? Nou, zo heet het vroeger. Ja, dat weet ik. Oh, oké. Paul beschrijft in zijn boek namelijk ook de historie van al die gekke plaatsnamen en hij geeft de inwoners een gezicht. En dat leverde vaak bijzondere gesprekken op. Ik heb ook ontmoetingen met mensen waarbij iemand vertelt over de dood van een man. Ik heb ontmoetingen met een man die als moetje, dat was wel interessant, als moetje geboren is in de jaren 50 in Belgisch Limburg. En daar tot de dag van vandaag last van heeft ondervonden. Dus dit boek is eigenlijk een hele rijke verzameling van alles wat je tegenkomt op het moment dat je dus van het scherm vandaan loopt. Of het nou de televisie is of je mobiele telefoon. En gewoon mensen gaat aanspreken. Dan kun je ontzettend veel beleven. Nou Paul, u kunt goed lullen. Dankjewel, ja. Ja, dankjewel. Ja, het zal niet voor niks op mijn pad zijn gekomen.